Heer Wilders, dan geef ik het woord aan de heer Klaver van GroenLinks. Voorzitter, er zit een spookrijder in het kabinet en zijn naam is Wopke Hoekstra. Dit land verkeert in een enorme crisis. We kunnen niet bouwen. Boeren maken zich terecht zorgen over hun toekomst. Wat betekent dat stikstofbeleid voor mij? En het kabinet heeft iets moedigs gedaan. Ze hebben eindelijk opgeschreven in het regeerakkoord wat al vele jaren eerder moest gebeuren. Commissie Remkes had opgeschreven, we moeten de stikstofuitstoot halveren in 2030. Om ervoor te zorgen dat we dit land van het slot krijgen. Het is opgeschreven. Coalitiepartijen zijn erachter gestaan en hebben gezegd, dit gaan we doen. En boven alle verwachtingen werd er een minister aangesteld, ik had het nooit durven hopen, met een rechte rug. Die niet bij het eerste zuchtje tegenwind zegt, we gaan iets anders doen. Er was eindelijk koers uitgezet. En op een achternamiddag komt er een spookrijder die zegt, we gaan het eens even helemaal anders doen. Of in ieder geval, dat suggereert. En dat is verkeerd. Voorzitter, daarom wil ik vandaag weten. Wat betekenden de woorden van minister Hoekstra? Was het gratis bier? Was het proberen een beetje de achterban rustig te houden? Of moet het regeerakkoord echt worden aangepast? Want dat was de suggestie die uitging van het interview. Wat mij betreft kan dit debat niet eindigen zonder dat daar helderheid over is. Ik maak mij zorgen. Omdat er nu weer mensen in Nederland zijn, boeren die denken, het helpt. Intimideren helpt. Snelwegen afsluiten helpt. We gaan bij nog een paar politici voor de deur staan. Eindelijk gaan ze doen wat we willen, terwijl we allemaal weten dat het niet waar is. Ik vind het altijd leuk hoor, als D66 op zijn donder krijgt. Maar het is niet een wens van D66 dat er iets moet gebeuren aan stikstof. Het is verdorie een uitspraak van de rechter dat we daar iets aan moeten doen. En doen alsof het een politieke mening is. Alsof het een politiek conflictje is in een kabinet. Dat doet zo geen recht aan de ernst van de situatie. En we kunnen ook geen spookrijder gebruiken in dit kabinet. Omdat dit land, al die mensen die hier wonen, het niet meer aankunnen. De koopkracht staat zo ongelooflijk onder druk. En in 2022, dit jaar, is er al te weinig gedaan om mensen echt te helpen. Voortdurend is er achteruit geschoven, totdat we niks meer konden doen. En voor 2023 betekent dat een verenigde aanpak. In het kabinet, in samenwerking hier in de Tweede Kamer met de oppositie. Maar in plaats daarvan wordt er ruzie gemaakt in vak K. Hoe haal je het in je hoofd? De meeste mensen komen uit de vakantie ontspannen. Met de beste bedoelingen, met de beste intentie. Nou, als dit is hoe u uit de vakantie bent gekomen, minister Hoekstra, stop er dan maar mee. Dit kan niet. Nederland verkeert in crisis en we kunnen geen kabinet gebruiken dat onderling ruzie maakt. Ik wil een kabinet zien dat verenigd is. Dat als een collega bewindspersoon wordt aangevallen, dat jullie er allemaal achter gaan staan. Dat je een koers uitzet en die koers afloopt. Dat we ervoor zorgen dat als mensen in dit land niet rond kunnen komen, dat we alles op alles zetten om de koopkracht van deze mensen te repareren. Stop met de ruzies. En wees vandaag helder. En dat is ook een oproep aan de minister-president. We zagen weer de bezweringsformules en de mooie woorden. En het valt wel mee, het is staatsrechtelijk op het randje. We kennen staatsrechtelijk niet op het randje. Het is er over of niet. En ik wil weten, wordt het regeerakkoord aangepast of niet? Waren dit loze woorden van minister Hoekstra of moet er echt wat veranderen? Dank u wel. Dank u wel. Meneer Klaver, dan geef ik het woord aan mevrouw Marijnissen, SP. Eén op de 10 kinderen dreigt in armoede op te groeien. 1 op de 10. Steeds meer mensen in Nederland weten zich gewoon geen raad meer hoe ze de rekeningen moeten betalen. 1,3 miljoen huishoudens, 1,3 miljoen personen, mensen, daar gaat het over, zullen in armoede leven volgend jaar.
En tegelijkertijd zien we dat de grote bedrijven hysterische winsten maken. Woekerwinsten worden er gemaakt. We zien dat de rijken rijker worden. We zien dat de economie draait als een tierenlier. En tegelijkertijd hebben we een kabinet met een minister van Financiën. En ze is vandaag ziek en ik wens haar van deze plek vanzelfsprekend veel beterschap toe. Maar met een minister van Financiën die de afgelopen maanden, want dat is het probleem, de afgelopen maanden totaal onzichtbaar is. Terwijl om ons heen allerlei landen, allerlei collega-ministers van haar verschillende crisismaatregelen nemen om ervoor te zorgen dat de hoge prijzen gedempt worden. We hebben een coalitie van VVD, CDA, D66, ChristenUnie die de hele zomer een serieus debat over de koopkrachtcrisis geblokkeerd hebben hier in de Kamer. En we hebben nu ook nog een kabinet waarvan we nu uit de kranten hebben kunnen lezen. Ja, heel veel Nederlanders hadden er al niet zoveel vertrouwen meer in, maar ze hebben nu ook geen vertrouwen meer in elkaar. Ze zijn drukker met ruzie maken met elkaar dan dag en nacht werken om ervoor te zorgen dat het niet de werkelijkheid gaat worden dat 1,3 miljoen mensen in Nederland in armoede gaan leven. 1 op de 10 kinderen. In een rijk land als we zijn, 1 op de 10 kinderen in armoede. En voorzitter, het is allemaal Haagse mores natuurlijk. Ook de discussie binnen het kabinet, wat wij daarvan moeten lezen uit de krant. Natuurlijk is het een slecht verhaal. Als een kabinet een jaar lang doet over een formatie om vervolgens tot een doorstart te komen van dat wat al een ongelukkig huwelijk was. En dat ongelukkige huwelijk is nu binnen een half jaar verzand in een ordinaire vechtscheiding. Maar het grote punt is, wat hebben mensen in Nederland hieraan? Aan die Haagse mores? Helemaal niks. Helemaal niks, want dit kabinet doet geen klap. Het doet geen klap nog dit lopende jaar om de kosten voor mensen te dempen. Terwijl dat zo hard nodig is. En wij hebben daarom voor de zomer, voordat deze Kamer met reces ging, al het vertrouwen in dit kabinet opgezegd. En dat had precies hiermee te maken. Omdat Rutte 4 zei, nee, wij gaan niks meer doen, wij kunnen niks meer doen, wij willen niks meer doen, dit lopende jaar, om de kosten voor mensen te drukken. En dat gaat niet, voorzitter. Dat is onverantwoord, onacceptabel en bovenal super asociaal. En helaas hebben we gelijk gekregen in dat drama. Want het is er niet beter op geworden, het is er alleen maar erger op geworden. En die zorgen die hebben wij dus en die houden wij dus. En dat is ook de reden waarom wij het onverantwoord vinden dat dit kabinet nog langer doorgaat. Maar er moet natuurlijk wel wat gebeuren. En wat de SP betreft, en daar pleiten wij al heel veel langer voor dan vandaag, komt er een sociaal noodplan. Een sociaal noodplan waarbij in ieder geval de kosten voor mensen omlaag gaan. Waarbij de prijzen worden gedempt. En dat kan op allerlei manieren. Maar laten we ervoor zorgen dat de kosten voor energie, voor boodschappen, voor tanken, dat dat omlaag gaat. En dat kan door wat te doen aan de belastingen, de accijns, de BTW of nog beter. Stel een prijsplafond in, bevries de prijzen. Zorg ervoor dat de kosten voor mensen dalen. Haal de huurverlaging naar voren, die al gepland staat bijvoorbeeld. Verhoog het minimumloon eerder dan dat gepland staat en forser. Maak het OV goedkoper, gratis. Allerlei maatregelen die landen om ons heen volop nemen. En ja, kunnen we dat betalen? Zeker kunnen we dat betalen, voorzitter. Als je ziet hoe groot de winsten zijn die nu gemaakt worden door grote bedrijven. En dat die grote winsten, hoogste in de historie ooit, waar we het over hebben, die winsten verdeeld worden onder de aandeelhouders, in plaats van dat die winsten ingezet worden om de kosten voor mensen te verlagen. Ja, ik weet, dat heet kapitalisme, maar het is op het misdadige af. Het is op het misdadige af dat 1 op de 10 kinderen in zo'n rijk land, waarbij de economie draait als een tierenlier, de rijken rijker worden en de bedrijven de winsten binnenharken, dat 1 op de 10 kinderen in Nederland in armoede zou moeten leven. Dat hoeft niet, voorzitter. Maar als het aan dit kabinet ligt, wel. Want dit kabinet kijkt weg. Dit kabinet grijpt niet in. Dat is de reden waarom wij het onverantwoord vinden dat dit kabinet op deze manier nog langer doorgaat. Dank u wel, mevrouw Marijnse. En dan geef ik het woord aan de heer Van der Staaij, SGP. Mevrouw de voorzitter, het nieuwe politieke seizoen is begonnen. En ik moet zeggen, het was een stevige aftrap. Alle 3 de hoofdpijnkwesties kwamen langs in het interview van CDA-leider Hoekstra. Stikstof, koopkracht, asiel. Hoofdpijnkwesties, jazeker. Hoofdpijn voor de boeren die zich in de steek gelaten voelen door de stikstofbesluiten van het kabinet. Die gekweld worden door de onzekerheid of ze wel door kunnen op de grond waar ze zich zo mee verbonden weten.
Hoofdpijn voor de gezinnen, voor de huishoudens die het al lastig hebben en de kosten voor boodschappen en hun energierekening tot de verbijstering weer verder zien stijgen. Hoofdpijn voor de mensen in Albergen bijvoorbeeld, die ineens te maken krijgen met een doordrukbesluit over de opvang van asielzoekers. Mevrouw de voorzitter, de heer Hoekstra is geen vreemdeling in Jeruzalem. Dit zijn beslist de kwesties waarvan we elke dag merken dat dit veel mensen zorgen geeft, onvrede, onbehagen. Dit zijn ook precies de punten waarop de SGP al eerder beweging van het kabinet verwachtte. Maar ja, de heer Hoekstra is natuurlijk wel minister. En de regering hoort met één mond te spreken. En de heer Hoekstra is ook nog eens iemand die zijn handtekening heeft gezet onder dit regeerakkoord. Dat dit flinke heibel oplevert in kabinet en coalitie kan je dan ook uittekenen. Staatsrechtelijk gezien ben ik het eens met de premier. Een minister die ook politiek leider is, moet enige ruimte hebben om buiten de lijntjes te kleuren, zolang dit niet te veel en niet te vaak gebeurt. Maar wat deze heibel met de coalitie en het onderling vertrouwen binnen het kabinet doet, is natuurlijk nog weer een andere vraag. En die laat ik vooralsnog graag aan de coalitie zelf. Oppositionele relatietherapie helpt over het algemeen niet. Kloppen de berichten overigens dat het conflict vooralsnog bevroren is in afwachting van de ronde van Remkes? Voorzitter, veel belangrijker vind ik ook voor dit debat dat de verwachtingen die de uitlatingen van de heer Hoekstra bij die bezorgde burgers zijn gewekt, dat die verwachtingen ook waargemaakt zullen worden, een overtuigend vervolg krijgen. Dat het, zogezegd, heilzame heibel blijkt te zijn. Dan hebben we er nog iets aan gehad. Echt een bijstelling van de koers oplevert. En daarom de volgende vragen. Als het gaat over stikstof, kunnen we erop rekenen dat de stikstofparagraaf in het coalitieakkoord inderdaad niet heilig wordt verklaard. Luister ook naar de provinciebestuurders, die zijn glashelder. Zo is het niet te doen. Het 2030-doel moet op de schop. Het maakt voor veel boerenbedrijven het verschil tussen stoppen of doorgaan. En dan over de koopkracht. Kunnen we erop rekenen dat het kabinet ook met open oog wil kijken naar creatieve voorstellen om de koopkracht van burgers te ondersteunen? Hier is natuurlijk ook een gedeelde verantwoordelijkheid. Niet alleen van het kabinet, maar wel ook van het kabinet in het geding. Ik zou het voorstel willen noemen vanuit het midden- en kleinbedrijf om de mogelijkheid te krijgen om de werknemers een onbelaste vergoeding te geven. Pakt het kabinet dit op? En gaat het kabinet ook aan de slag met het verlagen van het tarief voor de eerste schijf van de inkomstenbelasting? Een voorstel waar de SGP eerder dit jaar samen met de SP een motie voor indiende. En tot slot over asiel. Wanneer gaat het kabinet nu eens serieus werk maken van het stevig inperken van de instroom in plaats van gemeenten met dwangmaatregelen te dreigen? Voorzitter, dat zijn de vragen die ik in eerste termijn aan de orde wil stellen, met het oog op de verwachtingen die ook door de heer Hoekstra zijn losgemaakt, een vruchtbaar vervolg te geven. Dank u wel. Dank u wel, meneer Van der Staaij. Geef ik woord aan mevrouw Kuiken, PvdA. Miljoenen Nederlanders leven nu en straks in grote armoede en waaronder 300.000 kinderen. Geen ontbijt, douchen straks als luxe. En bedrijven boeken recordwinsten, de salarissen aan de top stijgen en we worden niet collectief armer, maar vermogenden worden rijker en de rest werkend arm. De grote ongelijkheid in ons land maken miljoenen mensen onzeker over hun bestaan. Ongelijkheid en onzekerheid zijn een voedingsbodem voor wantrouwen en onvrede. Er is een enorme woningsnood. Onze manier van boeren zal moeten veranderen. De natuur kan geen uitstel lijden. Boeren verdienen duidelijkheid. Inwoners van ons land verdienen perspectief op een schoon milieu en betaalbare woningen. De schijnende situatie in Ter Apel verdient een antwoord, zodat we mensen op een menswaardige manier kunnen opvangen. En op al deze thema's schuift het kabinet het antwoord voor zich uit. En al maanden. Wacht u maar op het regeerakkoord.
Wacht u maar op de voorjaarsnota. Wacht u maar tot Prinsjesdag. En we weten hoe dat is gelopen. Eerder liet het kabinet ons wachten een jaar lang op een formatie. Nu houdt kabinet Rutte 4 ons land gegijzeld met politieke ruzies. Deze coalitie heeft geen oppositie nodig om het kabinetsbeleid te frustreren. Terwijl er behoefte is aan een kabinet dat eensgezind daadkracht en visie toont. Alleen zo kan het politieke vertrouwen in de samenleving worden hersteld. Maar hoe denkt dit kabinet vertrouwen te oosten als het vooral wantrouwen zaait? Met zijn uitspraken biedt Hoekstra de boeren slechts valse hoop. Hij weet best dat verdere uitstel geen optie is en ook geen oplossing biedt. Een nieuwe teleurstelling zal dan ook het wantrouwen verder voeden. En ik wil aan hem vragen via uw voorzitter, wat is nu daadwerkelijk zijn plan? Wil hij het coalitieakkoord openbreken? Komen er nieuwe onderhandelingen of wil hij een nieuwe verkiezing? En de vicepremier zegt dat het vertrouwen weg is. De minister voelt een mes in de rug. En ik vraag aan dit kabinet, vertrouwt zij zichzelf nog wel? Zoals ik al zei, deze coalitie heeft geen oppositie nodig, omdat ze dat zelf al doet. Is dit kabinet nog in staat om dit land te regeren? Het is tijd voor antwoorden. We beginnen met een antwoord op de stijgende prijzen. Nederland verwacht een sociaal noodplan. Maak afspraken met vakbonden en werkgevers om de lonen te verhogen. Kom met een plan voor een hoger minimumloon. Geen dubbeltjes, maar hele euro's. Zorg voor een stevig sociaal vangnet. Kies voor gerichte steun aan mensen met een inkomen tot modaal. Bekijk hoe je huurders kunt helpen. Dat kan als we een eerlijke bijdrage durven te vragen van bedrijven en mensen met wie het nu wel goed gaat. Voorzitter, de komende weken moet blijken of dit kabinet, deze coalitie, nog ergens toe in staat is. Eerder liep Schiphol vast. De boeren legden het land plat. De NS gaat deze week staken. Het treinverkeer komt stil te liggen. Ooit was onze nationale driekleuren trots. En nu wappert het als blijk van ongenoegen. En voorzitter, dat geeft mij persoonlijk buikpijn. Waar gaat deze snelkookpan toe leiden? En ik ben bang dat er nog veel meer acties gaan volgen. En ik wil dan ook aan het kabinet vragen, kom met oplossingen. Zorg voor een politiek die vertrouwen geeft, die rust brengt, die verantwoordelijkheid neemt. Waar daar snakt dit land na en alle crisissen die er nu zijn. Te beginnen met de bestaanszekerheidscrisis van alle mensen, maar ook de wooncrisis, ook de asielcrisis, ook de stikstofcrisis, de natuur. Zij vragen om een kabinet wat daadkracht toont, onderlinge ruzies onderling uitvecht en laat zien dat we nog wat kunnen in dit land. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Kuijken. En dan geef ik het woord aan mevrouw Van der Plas, BBB. Dank u wel. Voorzitter en beste burgers in Nederland. Het vertrouwen is weg. En nee, ik herhaal je niet de woorden van minister Kaag tegen minister Hoekstra. Dit zijn de woorden van onze burgers. Burgers die ons gekozen hebben en die ons betalen. Het vertrouwen is weg. En zo gek is dat niet, want ik som even op. We hebben een energiecrisis, een wooncrisis, een zorgcrisis, een asielcrisis, een stikstofcrisis, een toeslagencrisis, een watersnoodcrisis, aardbevingscrisis, koopkrachtcrisis, een arbeidsmarktcrisis en een vertrouwenscrisis. En al deze crisissen zijn niet opgelost. Ze zijn alleen maar erger geworden. Voor het reces vroeg ik hier op deze plek om een debat over de vertrouwenscrisis. Een debat over de veenbrand die in Nederland woedt. Maar nee, dat was niet nodig, vond een meerderheid van deze Kamer. We konden rustig de tent 8 weken op slot gooien, vond deze Kamer. Het slot zat nog niet op de deur, of de kabinets- en Kamerleden trokken lekker stikstof uitstotend naar Curaçao, naar Bonaire, Suriname, naar Amerika en andere verre oorden. Intussen woekerde de veenbrand verder, raakten de burgers nog verder in nood. Intussen was ik in mijn tuintje in Deventer mails aan het beantwoorden van wanhopige mensen.
Zoals die man die vroeg hoe zijn oude moeder met een klein pensioen in hemelsnaam die €880 per maand moest gaan betalen voor haar energierekening. Spraken wij met ondernemers die hun woonhuis te koop moeten zetten om de energierekening te betalen. En een bakker uit het Gelderse Uddel. Deze hardwerkende ondernemer betaalt nu €33.000 aan stroom per jaar. Volgend jaar wordt dat €370.000. Meer dan het tienvoudige. We bezochten vele boeren die schreeuwen om rechtvaardigheid. Overal, voorzitter, treffen wij wanhoop aan. Een megacrisis is er in dit land. Ons gave landje valt uit elkaar. Plattelandsgemeenten worden overvallen door dit kabinet om asielzoekers gedwongen op te vangen. Deze mensen worden voor racist uitgemaakt. Boeren zijn de wanhoop nabij en steeds meer Nederlanders raken in de armoede, zelfs de werkenden nu. Waar landen om ons heen de energieprijzen al lang hebben bevroren, belastingen zijn verlaagd tot 2025, benzineprijzen extra zijn verlaagd, koken mensen in Nederland op vaccinelichtjes om gas te besparen. Wat is er nog voor nodig om mensen in Nederland hun rekening te laten betalen? Meer vragen mensen niet. Een beetje hulp, een beetje compassie en een beetje mededogen. Mensen willen gehoord en gezien worden, serieus worden genomen. Voorzitter, dan over het vertrouwen. Hoe vindt u zelf dat het gaat? Vraag ik deze kabinetsleden opnieuw. Durft u hier hardop uit te spreken dat u elkaar nog vertrouwt? Het vertrouwen is weg, zei minister Kaag tegen minister Hoekstra. Maar wat betekent dat eigenlijk, had ik aan minister Kaag willen vragen. Het vertrouwen is weg. Betekent dat hetzelfde als hier scheiden onze wegen? Want we weten wat daarvan gekomen is. En nu een groot compliment naar minister Hoekstra. Het heeft eventjes geduurd en om welke reden dan ook, eindelijk toonde deze minister een keer ballen door zich te ontworstelen aan het juk van het kabinet Kaag 1. Ik vraag de minister dan ook om zijn verstandige woorden vast te houden. 2030 is niet heilig. Gaat hij dat doen? Gaat het CDA vandaag wel meestemmen met onze moties om niet vast te houden aan 2030? Om de KDW's uit de wet te halen? Om het stikstofbeleid terug te sturen naar de tekentafel? Wordt het boter bij de vis of koopt de minister knollen voor citroenen? Waar de minister van Stikstof krokodillentranen huilde omdat de woorden van de minister haar hadden geraakt en zij ook maar een mens is, hoe verzin je zoiets terwijl vele boeren zich uit wanhoop door de waanzin van haar stikstofbeleid van het leven beroven, vraag ik me dan af, bracht minister Hoekstra even de hoop terug. Die ene zin gaf de boer meer hoop dan 10 Johan Remkesen bij elkaar. Gaan wij de normen voor stikstof en water dan ook eens gelijk schakelen aan de rest van Europa, vraag ik de minister via de minister-president. Of laten we het ongelijke speelveld voor onze boeren bestaan? Zouden we dit in de sportsector doen, dan zou Femke Bol bij de volgende Europese kampioenschappen goud moeten proberen te halen door 500 meter te lopen, terwijl de rest maar 400 meter hoeft te rennen. Dat zou waanzin zijn. En waarom dan niet gelijke monniken, gelijke kappen voor onze boeren? Kan de minister-president dit uitleggen? En gaat de minister-president eindelijk zelf eens naar Europa om te zeggen dat we hier derogatie nodig hebben en meer tijd nodig hebben om de natuur te herstellen? Voorzitter, tot slot. Het is de plicht van dit kabinet om Nederland weer hoop te geven. Hoop door concrete toezeggingen. Kunt u dat niet? Stap dan op. Dan kunnen wij onze burgers nieuwe verkiezingen geven en de hoop terugbrengen in Nederland. En het vertrouwen herstellen in Nederland. BBB is er klaar voor. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van der Plas. En dan geef ik woord aan de heer Heerma, CDA. Mevrouw de voorzitter, dit is een ongebruikelijk debat. Over een belangrijk statement van mijn partijleider. Een noodzakelijk statement. Over zorgen die breed leven in de samenleving. Over een politiek en een overheid die de samenleving krijgt te verliezen. De zorg over een land onder hoogspanning. Waar steeds meer gezinnen door de enorme prijsstijging hun rekening niet meer kunnen betalen. Waar de stikstof- en asielcrisis de verhoudingen tussen Den Haag en de regio onder grote druk zetten. Waar medebestuurders, lokaal en provinciaal, van links tot rechts, de noodklok luiden. Van Limburg tot Friesland hangen vlaggen op zijn kop. Als een noodkreet van een samenleving zonder perspectief. Dit is de zorg die Wopke Hoekstra heeft verwoord.
De impasse die moet worden doorbroken. En van dat pad zijn mijn fractie en mijn partij niet te brengen. We moeten de bakens verzetten. Want een politicus die moet altijd voor de troepen uitproberen te durven lopen. Om de weg vooruit te wijzen. Maar wie voor de troepen uitloopt, moet ook tijdig achterom kijken om zeker te weten dat mensen dat nog wel kunnen volgen. De politiek heeft een grote verantwoordelijkheid voor noodzakelijke transities. Voor het klimaat, de arbeidsmarkt, het migratie- en integratiebeleid en ook voor natuurherstel. Daar staan wij voor. Maar dit kan alleen slagen als we die met de samenleving vormgeven. In het stikstofdebat staan we voor een grote opgave om kwetsbare natuur in ons land te herstellen. Maar die opgave kan niet zonder perspectief voor een vitaal platteland en een gezonde toekomst voor de landbouw. Zonder de boeren en zonder de provincies als bondgenoten komt geen enkele gebiedsvisie van de grond. Want met de hakken in het zand zetten we geen stap vooruit. We moeten af van de technocratische top-down argumenten dat er maar één dwingende route is. Dat is ook de impasse die we moeten doorbreken. En het jaar 2030 is daarbij voor ons niet heilig. Op heel veel plekken zal dit haalbaar zijn. Maar als er op sommige plekken specifiek meer tijd nodig is, dan moet dat bespreekbaar zijn. Onze inzet is niet het stoppen van de transitie, maar die juist weer op de rails krijgen. Daarom vroeg ik in het vorige debat om een onafhankelijk voorzitter, een bemiddelaar. Dat werd Johan Remkes, die van de premier de ruimte kreeg om zonder taboes het gesprek tussen kabinet en boeren op gang te brengen. Die gesprekken moeten doorgaan. Want hoe sneller de impasse doorbroken wordt, hoe sneller gestart kan worden met daadwerkelijke stikstofreductie. Remkes komt volgende week of de week daarna naar buiten met zijn conclusies. Dat is het moment waarop wij als CDA-fractie ons oordeel vellen of het gelukt is om tot een herstart te komen. Want ik herhaal, dit is het pad waar mijn fractie niet van af te brengen is. Dank u wel. Interruptie, de heer Wilders, PVV. Voorzitter, dat zijn stevige woorden. Het CDA-fractievoorzitter zegt, naar aanleiding van het interview van zijn partijleider, En tijd loopt door, voorzitter. dat hij daar niet alleen achter staat, maar dat hij ook niet van dat pad is af te brengen. En wat u in feite heeft gedaan, wat uw partijleider heeft gedaan, en u sluit zich daar nu bij aan, is dat u een belofte aan de boeren heeft gedaan. Zo wordt dat door de boeren in Nederland verstaan. Die hebben gehoord dat het CDA zegt, 2030 is niet meer heilig. Met andere woorden, wij nemen afstand van dat onderdeel van het regeerakkoord. En als het niet gehaald wordt, wordt het niet gehaald. Begrijp ik u zo goed? De heer Heerma. Wat ik heb aangegeven, en wat Wopke Hoekstra ook in het interview gezegd hebben, is dat de transitie voor het herstellen van de natuur heel belangrijk is. En op heel veel plekken, en er zal tempo gemaakt moeten worden, er zal gestart moeten worden, is die in 2030 die 50% reductie daadwerkelijk te halen. Maar als we nu zien hoe de samenleving vastloopt, hoe de hakken in het zand zijn gegaan, hoe van het onderste puntje van het Nederland tot het bovenste puntje de vlaggen half stok of de vlaggen omgedraaid hangen, dan moet er iets gebeuren. Dan is het nodig dat we die impasse doorbreken, want we kunnen niet technocratisch vanuit Den Haag het maar opnieuw blijven uitleggen als gewoon het duidelijke signaal niet alleen van boeren is, maar vanuit de samenleving, in de regio's, maar ook van provinciaal bestuurders en zelfs van boeren, progressieve boeren die zeggen er is gewoon op sommige plekken meer tijd nodig. En dan is natuurherstel, dat staat voorop. Een vitaal plassenland staat voorop, maar dan moet in dat proces Remkes, moeten er verder geen taboes zijn en is 2030 voor ons niet heilig, want dan kan aan de tafel van Remkes de impasse tussen politiek en samenleving daadwerkelijk doorbroken worden. De heer Wilders. Ja, voorzitter, een lang verhaal, maar geen antwoord op mijn vraag. Misschien dat u een beetje kan focussen op degene die een vraag stelt en dat u een poging kan doen om op die vraag te reageren en te antwoorden. De vraag is, u heeft een belofte gedaan aan de boeren. 2030 is voor het CDA niet heilig. Mijn vraag aan u is, houdt u dat vol? Mocht Remkes, het kabinet, mevrouw Kaag, D66 persisteren. In 2030 blijft de grens voor ons. Zegt u dan, dat maken wij niet mee als CDA, want dat is een belofte aan de boeren? Of zegt u dan van, nou ja goed, dan slikken wij dat? Die vraag stel ik u nu, niet uitstellen weer, niet zeggen van, dat wachten we wel voor een debat of naar Remkes. Uw eigen politiek leider heeft die uitspraak gedaan. Zeer gerechtvaardigd om nu die vraag aan u te stellen. Stel dat D66 volhoudt, 2030, niets aan veranderen. Geeft u dan
die boeren hun zin en uw belofte en zegt u dan dat maken wij niet mee, einde kabinet, of zegt u we buigen voor mevrouw Kaag? De heer Heerma. Het verhaal van Wopke Hoekstra en ook het verhaal wat hieruit gaat over het doorbreken van de impasse in de samenleving. Want er zal stikstof gereduceerd moeten worden. Er zal natuurherstel moeten plaatsvinden. Maar zoals het nu gaat, loopt het vast. Dan heb je alleen maar resultaten op papier, maar niet in de praktijk. Wij kijken naar het proces van Remkes, wat heel snel afgerond is. En daar zal die impasse doorbroken moeten worden. En daarvoor is ruimte om zonder taboes te kijken cruciaal. En als daarbij, dat is wat Wopke Hoekstra gezegd heeft, voor sommige gebieden en op sommige plekken die 2030 niet haalbaar is, dan heeft het geen zin om een impasse niet te doorbreken door daar dogmatisch aan vast te houden. En daarmee heeft Wopke Hoekstra als CDA-partijleider, maar zeg ik hier als fractie, is 2030 niet heilig, maar zullen we de impasse in de samenleving moeten doorbreken, omdat dat de werkelijke weg naar natuurherstel mogelijk maakt. De heer Wilders. Ja, maar voorzitter, dezelfde riedel. Opnieuw geen antwoord op mijn vraag. Ik begrijp dat het een vervelende vraag is, maar het zou wel op prijs stellen als u die vraag wil beantwoorden. Of zeg gewoon Wilders, ik beantwoord die vraag niet, want hij komt me niet goed uit. U haalt steeds hetzelfde verhaal. Mijn vraag is nogmaals, u heeft de boeren beloofd. 2030 is voor het CDA niet heilig als het gaat om het halveren van de stikstofuitstoot. Stel dat het kabinet, dat D66 als regeringsplein, mevrouw Kaag, volhoudt aan 2030. Die doelen blijven en we gaan er niet mee marchanderen. Trekt u dan de stekker uit het kabinet en komt u uw belofte naar de boeren na? Of zegt u dan, dat accepteren wij dan? Dat willen de boeren van Nederland weten. De boeren van Nederland willen nu weten of u zomaar iets voor de bühne hebt gezegd, om zieltjes te scoren, om de verloren peilingen goed te maken, of dat u echt hart heeft voor de boeren. En als u hart heeft voor de boeren, dan zegt u wat mijn partijleider heeft gezegd, dat staat, 2030 is niet heilig. Wij willen de boeren helpen die dat niet redden. En als dat niet lukt, als D66 dat niet accepteert, dan maken wij dat niet mee. Geef eens antwoord op die vraag. Volgens mij ben ik in mijn inbreng heel duidelijk geweest. En de heer Wilders die maakt er een gewoonte van om in elk debat, elk antwoord dat hij op een vraag stelt te gaan recenseren. Maar ik ga zelf over mijn antwoorden. En ik ben duidelijk geweest in mijn inbreng. Voor de CDA-fractie staat natuurherstel voorop en een toekomst voor een vitaal platteland. En daarbij zijn er geen taboes bij de commissie Remkes en hebben wij aangegeven dat 2030 voor ons niet heilig is en dus ook niet in de weg mag staan in het doorbreken van deze impasse, want dat is noodzakelijk. En ik heb ook aangegeven dat wij bij de opkomst van de resultaten van Remkes gaan beoordelen of de impasse doorbroken is en dat wij niet van dat pad afwijken. Ten slotte zal ik dan maar concluderen, want ik krijg wederom geen antwoord. Alleen maar hoe het proces loopt en dat hij dat als inzet heeft. En dat het taboe niet mag worden doorbroken en noem maar op. Maar u geeft geen antwoord. U zegt niet, meneer Wilders en via mij boeren van Nederland. Op het moment dat mevrouw Kaag, dat D66 vasthoudt, waar Remkes ook mee komt, dat 2030 is, dan maken wij dat als CDA niet mee. Mijn conclusie is dat u dat niet zegt. En dat tot op de dag van vandaag, dat u hoorde van uw partijleider, van u naar de boeren, dat dat loze woorden zijn. U laat ze nu stikken, u laat ze in de kou. Als u een vent was geweest, dan had u gezegd, dit is onze inzet. En als Kaag niet beweegt, als D66 niet beweegt, als we de boerenstand kapot willen maken, dan maken wij als CDA dat niet mee. Dat doet u niet en u laat ze in de steek. De heer Heerma. De heer Wilders heeft of een antwoord van tevoren ingestudeerd wat hij hier gaat geven, of hij luistert niet naar mijn antwoord. Eén van tweeën moet de waarheid zijn hier, want ik ben heel duidelijk. De impasse in de samenleving moet doorbroken worden. Het heeft geen zin om vanuit Den Haag top-down technocratisch opnieuw te blijven uitleggen dat het moet. De heer Hoekstra heeft in het interview heel duidelijk aangegeven dat er natuurherstel ingezet moet worden. Maar dat het nu vast ligt, omdat je het niet zonder de samenleving, maar met de samenleving moet doen. Daarbij is voor ons 2030 niet heilig, omdat het op veel plekken gehaald zou kunnen worden, maar op sommige plekken niet. Het is noodzakelijk dat die impasse doorbroken wordt. Daarvoor loopt het traject van Remkes. En bij omkomst van de conclusies van Remkes gaan wij als fractie ons oordeel vellen of het gelukt is. En dan zien we elkaar ongetwijfeld hier in een debat om te zien of het gelukt is om de impasse te doorbreken. Wat ik zie, en zo zie ik het ook echt, zijn dat het interview van de heer Hoekstra en het signaal wat wij geven juist de weg opent om die impasse te gaan doorbreken.
interruptie van mevrouw Kuik. En ik wil aan de leden vragen om via de voorzitter te praten. Dus geen GU, maar via de voorzitter. Dank.
ik zeer respecteer, maar die zich nu wel weer verschuilt achter Remkes, maar niet hom of kuit kan geven of de belofte van zijn partijleider nu gestand houdt, of dat hij straks weer de prullenbak in gaat. Maar uiteindelijk is de crisis alleen maar groter geworden, het gedoe alleen maar groter geworden en wij lijden daar allemaal onder. En dat moet u zich ook aanrekenen, zeg ik voor u, voorzitter. De heer Heerma. Mevrouw Kuiken doet nu bijna het beeld oproepen alsof de crisis in het land ontstaan is door het interview van afgelopen vrijdag. Dat gaat natuurlijk helemaal nergens over. Als we zien wat er de afgelopen maanden gebeurd is, dan je hoeft maar een kilometer hier vandaan te rijden en je ziet de realiteit. Die realiteit is de impasse. Die gaat niet de natuur helpen, die gaat niet de stikstofaanpak helpen, maar gaat vooral de kloof tussen Den Haag en de regio groter maken. Ik ben er oprecht van overtuigd dat het interview van Wopke Hoekstra een stap omhoog uit die impasse kan geven. Door het signaal dat we de samenleving serieus nemen, dat aan de tafel van Remkes, waar de heer Hoekstra in het interview ook naar verwijst, die impasse doorbroken moet gaan worden en dat voor ons als CDA-fractie daarbij het jaar 2030 niet heilig is. Er staat ook in het interview al dat op veel gebieden dat wel haalbaar is. Maar als provinciale bestuurders en boeren en de samenleving aangeven, op sommige plekken heb je iets meer tijd nodig, dan moet je daar niet dogmatisch mee omgaan, want het doel bereik je door stappen te gaan zetten. En dat ligt op dit moment vast. Laatste vraag voor mevrouw Kuiken. Natuurlijk moet je die boeren perspectief bieden. Dat had al lang gemoeten, dat had meteen gemoeten in die brief. Dat had jaren geleden al gemoeten. Maar je biedt ze niet perspectief door ze een worst voor te houden die je vervolgens niet waarmaakt. Je biedt ze niet perspectief door een worst voor te houden die uiteindelijk geen soelaas biedt voor al die boeren die zich nu terecht zorgen maken over hun bedrijf, over hun familie. En dat is de kern waarom ik me zorgen maak over zo'n interview. Je zegt dat je je zorgen maakt, maar je lost uiteindelijk geen enkel probleem op. Je vergroot alleen maar het wantrouwen. Er is een crisis in het kabinet, boven al die crisissen die nu al zijn. En ik wil geen zorgen of analyses. Ik wil politici die de problemen aanpakken en oplossen in het kabinet, daar waar het hoort. De heer Heerma. Ja, mevrouw Kuiken trekt allemaal conclusies die ik niet deel. De heer Van der Staaij had het in zijn termijn al over. Dat moet blijken of het heilzaamheid wel is. Ik ben ervan overtuigd dat als het kabinet bereid is om daadwerkelijk zonder taboes dat gesprek aan te gaan, aan de tafel van de heer Remkes de impasse doorbroken kan worden. Wij zullen als fractie ons oordeel over of dat gelukt is vellen na omkomst van het rapport Remkes. En dan staan we hier met elkaar opnieuw om het debat te voeren. Dank u wel. De heer Klaver, GroenLinks. Voorzitter, Wopke Hoekstra probeert niet de impasse in het land op te lossen, maar de impasse in het CDA. Over de rug van de rest van het land. Dat is wat ik zo ernstig vind. Wat u hier nu zegt, dit is een historische bijdrage. Als een zwaard van Damocles hangt nu boven de markt dat er binnen nu 2-3 weken een kabinetscrisis is. Dat het CDA dan definitief zijn steun gaat intrekken. Want dat is wat u nu zegt. Laten we dat concreet maken. Wat bedoelt u met het doorbreken van de impasse? Op welke wijze wanneer is het gelukt om die impasse te doorbreken? Waar meet u dat aan? Dank u wel. En graag via de voorzitter, meneer Klaver. De heer Heerma. Ik denk dat de heer Klaver een misvatting maakt. Die zegt, wat dit interview is over de ruggen van het hele land. Ik heb nog nooit meegemaakt dat het verschil in reacties hier in de Haagse wereld en buiten Nederland zo groot is, als ik nu de afgelopen dagen gezien heb. Op allerlei plekken. Van provinciaal bestuurders tot boerenorganisaties, tot boeren zelf. Zelfs wetenschappers die zeggen 2030 is niet heilig. In sommige gebieden zul je meer ruimte moeten nemen. En de heer Heerma is aan het woord en dan later mevrouw Ouwehand. Gaat u gang. De heer Heerma, u bent aan het woord. Als we die doelen willen bereiken, als we dus natuurherstel daadwerkelijk in de praktijk voor elkaar willen krijgen, dan zal er zonder taboes gekeken moeten worden. En dan is onze stellige overtuiging dat niet op alle plekken 2030 te halen is. En dan zul je dus die ook niet heilig moeten verklaren. Daarbij geldt dat het proces Remkes is ingesteld. Ik heb daar zelf ook om verzocht, toen niet met de naam Remkes, dat is de naam die uitgekomen is, om die impasse met de samenleving te doorbreken. En wij gaan, na omkomst van dat rapport, gaan wij beoordelen of dat gelukt is om die impasse te doorbreken. En daarbij denken wij dat 2030
niet heilig moet zijn op alle gebieden. Dat is ook wat provinciaal voorzitters heel duidelijk aangeven. De heer Klaver. Voorzitter, het CDA verlengt het reces met een nieuwe verantwoordelijkheidsvakantie. En dat zie ik al in de wijze waarop u nu reageert, meneer Heerma. Zo ken ik u niet, via de voorzitter. Ik stel een hele eenvoudige vraag. Er wordt een dreigement geuit. Wij gaan het niet meemaken als de impasse niet is doorbroken door Remkes. Mijn eenvoudige vraag is dan, dat zegt u nu publiek, wanneer is die impasse doorbroken? Is dat alleen als ze zeggen, nou, er kunnen ook gebieden zijn die niet in 2030 moeten, is dan de impasse doorbroken? Wat is de maatstaf? Waar gaat u naar kijken? Heer Heerma. Waar wij naar gaan kijken is dat er weer met provinciaal bestuurders en boerenorganisaties daadwerkelijk stappen naar voren worden gezet in plaats van dat de hakken alleen maar in het zand staan. Daar is op dit moment het proces Remkes voor gaande en anders gaan we überhaupt geen stikstofreductie realiseren. En wilt u iets? Nee. Ja, de heer Heerma. En daar gaan wij het rapport Remkes wij gaan beoordelen of het dus lukt om die impasse te doorbreken. Weer samen met de samenleving, met boerenorganisaties, met provinciaal bestuurders zeggen, dit is een realistisch pad om mee te beginnen. Zo gaan we daadwerkelijk stikstofreductie bereiken. En als daarbij geldt dat in sommige gebieden 2030 niet haalbaar is, maar iets later, dan kan dat onderdeel zijn van die impasse doorbreken. De heer Klaver. Voorzitter, dit is echt een levensgevaarlijke manier van politiek bedrijven. Want er is helemaal niet duidelijk wat er dan inhoudelijk moet veranderen. De inhoudelijke agenda die het CDA hier neerlegt is flinterdun. Als u nu zou zeggen, dit is wat er aangepast zou moeten worden. Maar wat u zegt, die impasse moet worden doorbroken. Dus vandaag heeft de voorzitter van het interprovinciaal overleg al gezegd, dit helpt niet wat er nu gebeurt. Dus die provinciebesturen moeten binnenboord komen. Maar als de boeren en de Farmers Defence Force na dit overleg met Remkes zeggen, wij zijn hier niet van overtuigd, we blijven de vlaggen ondersteboven hangen, dan is die impasse niet doorbroken. En dan heeft hij zich er nu op vastgelegd, ja, dan is het gewoon einde verhaal. Dat gaat het CDA niet meemaken. U kunt niet concreet maken wat het betekent dat die impasse is doorbroken, anders dan iedereen moet weer meedoen. Ik zal u wat vertellen. Er was onrust in het land, maar er lag een duidelijke brief, in ieder geval van de minister van Stikstof, om ervoor te zorgen dat er een gebiedsproces in gang werd gezet. Het was precies wat u wilde. Niet een dictaat vanuit Den Haag, maar provincies die keuzes moesten maken. We zijn hier de hele Kamer breed opgetrokken tegen minister Staghouwer, om te zeggen, geef perspectief aan de boeren. Die brief die verwachten we ook met een week of 2. Dat is het traject wat we hadden moeten aflopen. En als de heer Heerma nu zegt, we gaan straks kijken of de impasse is doorbroken. Ik heb geen idee waar hij dan naar gaat kijken. Hiermee zet hij dit kabinet onder hoogspanning. Hij dreigt hier met een kabinetscrisis. Ik vind het onverantwoord. Ik laat de heer Klaver zijn recensies over mijn politiek optreden laat ik totaal aan de heer Klaver. De kern is dat het niet met die brief losgekomen is. Er zijn allerlei provincies waar al lang processen met boeren liepen, waar het juist stuk gelopen is. Waar boeren zeggen, ik doe niet meer mee. Waar boeren afgehaakt zijn. En die gebiedsprocessen, en hij verwijst naar een voorzitter van het IPO, er zijn verschillende provinciaal voorzitters die dat gisteren, ook na omkomst van het gesprek met Remkes, hebben aangegeven dat dit probleem er is. Dat ze juist niet verder komen, doordat de hakken verder in het zand zijn gekomen. En ik ga over mijn eigen woorden. Ik heb aangegeven dat wij vinden dat de impasse doorbroken moet worden. Dat het niet meer top-down vanuit Den Haag, maar van onderop in de samenleving draagvlak moet komen. Daarvoor is het nodig dat die impasse doorbroken wordt en daarbij passen geen taboes. Maar als de heer Klaver dan zegt, dit gaat sowieso mis, want de boeren gaan nu sowieso niet meedoen. Het gaat mij niet om een groepje boeren die sowieso nee gaat zeggen. Want er is een deel van de boeren die zegt, er is überhaupt geen stikstofprobleem. Maar er is vrij breed, ook in de agrarische sector, is het besef dat de transitie er moet komen. Maar daar is juist, in dat brede midden, is het, maak het ons dan ook mogelijk om die transitie te doen. Want anders worden we gedwongen om wel partij te blijven kiezen of aan te sluiten of aan te haken bij een klein groepje radicale boeren waar we helemaal niet bij willen horen. De heer Klaver. Ik snap het. Dat mag. Ik vind de heer Heerma over het algemeen volstrekt helder. Altijd duidelijk, feiten van meningen van elkaar onderscheiden. En van de collega's waar je altijd een direct antwoord van krijgt. Ik snap er echt niks van. Er is een brief geschreven op 1 juli. Daarin staat, voorgestelde gesprekken dienen er niet toe om doelstellingen en uitgangspunten zoals die zijn opgenomen in het coalitieakkoord en de NPLG ter discussie te stellen.
Dat is de opdracht waarmee Remkes op pad is gestuurd. 1,5 maand later wordt plotseling gezegd, geen taboes en de doelen en het tijdpad moeten allemaal wel overhoop kunnen worden gegooid. En we gaan beoordelen of de impasse is doorbroken nadat Remkes klaar is. Ik stel een hele eenvoudige vraag. Hoe meten we of die impasse is doorbroken? Wat u hiermee doet, is een kabinetscrisis boven de markt laten hangen. Op het moment dat Nederland grote problemen kent. Niet alleen op stikstof, maar ook al die mensen die niet rond kunnen komen. En we problemen hebben met koopkracht. Ik vind het echt onverantwoord. En u trekt het reces door naar een verantwoordelijkheidsvakantie. Dank u wel. De heer Heerma. De heer Klaver herhaalt zijn recensies, die laat ik echt aan de heer Klaver. De kern is dat de impasse doorbroken moet worden. Kijk om je heen buiten Den Haag hoe de samenleving vastloopt doordat er niet voldoende bereidheid is getoond om te luisteren en mee te bewegen waarin het kan om daadwerkelijk die doelen te bereiken. De heer Remkes zelf heeft bij zijn aanvaarding van zijn opdracht een andere brief geschreven waarin hij zegt, ik ben een onafhankelijk voorzitter en er is mij toegezegd dat ik zonder taboes en onafhankelijk mag kijken hoe ik mijn werk kan doen. En daarbij denk ik echt dat via die commissie Remkes, via deze stappen, de taboes, de impasse doorbroken kan worden, maar ook doorbroken moet worden. En dan zul je zien dat alle provinciaal bestuurders die wel willen, maar nu zien dat het vastloopt, maar ook de boerenorganisaties die wel willen, maar geen perspectief zien, juist mee gaan werken. En ik denk dat dan we achteraf gaan constateren dat het heilzame heibel is geweest en niet de samenvatting die de heer Klaver geeft. Laatste vraag, de heer Klaver. Tot slot, wat een open deurencircus. Impasses doorbreken, we moeten samen. Is er iemand die dat hier niet zou willen? Natuurlijk moet je proberen met elkaar verder te komen. Maar dit zijn zoveel volstrekt open deuren. En er is een verwachting die er nu is. Bij al die demonstrerende boeren die denken, nou, als we gewoon nog wat hooibalen in de fik steken, als we de wegen maar blijven bezetten, dan is die impasse niet doorbroken. Dan kunnen we gewoon tegenhouden wat we willen, want dat doen we al vele jaren. Het CDA is daar altijd een bondgenoot in geweest. En dan verandert er niets. Ik vind het echt onverantwoord. De heer Heerma. De heer Klaver zegt dat hij ook vindt dat impasses doorbroken moet worden. En het gaat niet om het kleine groepje boeren dat kwaad wil en wat hooibalen in de fik zit. Dat is een valse tegenstelling die hij klaar vindt. Ik wil hem de vraag terugstellen. Stel dat nou die provinciaal bestuurders en die boeren, de boeren die willen. Gisteravond nog een boer, volgens mij op één, een modelboer, denk ik, vanuit het perspectief van die Klaver. Die wil die verduurzaming, die zegt dat het nodig is, maar dat de inschatting is dat er op plek meer tijd voor nodig is. Zegt de heer Klaver dan, dat is uitgesloten, want ik wil de impasse niet doorbreken, want 2030 is in alle gevallen heilig? Of zegt hij dan, misschien is het dan wel verstandig om ervoor te zorgen dat die brede groep provinciaal bestuurders, die brede groep boeren die wel willen, maar ook al die mensen in het land die nu het gevoel hebben dat de kloof tussen Den Haag, wat hier gebeurt en wat hun daadwerkelijke werkelijkheid is. Ik heb vaker verwezen naar de Atlas van Afgehaakt Nederland. Zegt de Klaver, dat doen we dan niet? Dat zou heel onverstandig zijn. De heer Asserkan, denken dan de heer Van der Staaij. Is de heer Heerma tevreden met het proces en de opdracht die de heer Remkes heeft gekregen? De heer Heerma. Als je ziet hoeveel partijen weigeren daar aan tafel te gaan, ook supermarkten, ook de agri-industrie, dan kun je daar niet tevreden over zijn. Dat is qua proces vind ik dat echt wel een teleurstelling die ook soms op de partijen die niet willen aanhaken afstraalt. Tegelijkertijd zie ik ook dat het proces noodzakelijk is om stappen vooruit te kunnen zetten, om die breuk met de samenleving te herstellen. En daarbij ga ik nogmaals herhalen, geldt voor het CDA dat dat doel voorop staat. We moeten weer, en dat geldt overigens, we hebben de andere onderwerpen niet gehad, we moeten die link met die samenleving, draagvlak van onderop, voor realistische oplossingen, niet om het vooruit te schuiven, dat is nodig. En ik denk dat het signaal wat Rob Hoekstra heeft gegeven instrumenteel kan zijn om ervoor te zorgen dat daar stappen in vooruit worden gezet. En ik zie hier allerlei partijen ter linkerzijde zeggen dat dat niet zo is. De tijd zal het leren. De heer Asserkan. Ja, voorzitter, de heer die houdt vol dat dat een fantastische actie was van zijn partijleider. Als ik naar de gezichten kijk van de minister-president in Sociale Zaken, maar ook naar de reacties vanuit de rest van het kabinet, dan durf ik dat te betwijfelen. Volgens mij was het een solistische actie.
die de boel op scherp heeft gezet. Wat heeft nou die actie van uw partijleider in de rol van partijleider CDA, waarom was die nou noodzakelijk op dat moment? De heer Heerma. Nou, de heer Azarkan die trekt hier al de conclusies wat hij verwacht wat het gevolg gaat zijn. Ik denk dat juist door zo duidelijk te zijn dat de signalen uit de samenleving hier ook gehoord worden, dat het nodig is om elkaar weer te vinden met oplossingen van onderop, dat onderdeel kan zijn wat de heer Van der Staaij, hij staat hier ook, de hoop op heilzame heibel, dat het daartoe kan leiden. Ik ben daarvan overtuigd dat dat zo is. En na omkomst van de resultaten van Remkes staan we hier opnieuw om het debat met elkaar te voeren. En zullen we zien of de inschatting van de heer Azarkan de juiste is. Of dat mijn inschatting dat het juist heeft geholpen om de hak uit het zand te halen, of die de correcte is. De heer Azarkan. Voorzitter, ik probeer naar de feiten te kijken en ik constateer dat er een aanpak is geweest waarbij er heel veel over de boeren heen is uitgestort. Er is niet met ze gesproken. Er zijn dingen opgelegd, er zijn afspraken, er zijn doelen opgelegd. En dat betekent dat uiteraard heel veel van die boeren zeggen, ja, maar dit werkt niet. Ik heb de afgelopen jaren geïnvesteerd omdat ik schaalgrootte nodig had en nu moet ik dat weer afbouwen. En dat betekent dat alles wat ik heb, dat maar afgepakt wordt. Natuurlijk weten we dat het helpt als je met mensen spreekt. Wanneer kwam de heer Heerma, of misschien de heer Hoekstra, want hij spreekt nogal voor hem. Wanneer kwam hij op het lumineus idee dat het helpt als je met mensen spreekt als je ze mee wilt krijgen? Daarvoor geldt dat ik volgens mij vrij snel nadat de brief kwam ook heb aangegeven dat aanpassingen nodig zijn. Omdat ik toen al zag dat het vastliep. Ik moet ook constateren dat de brief die van de zomer gestuurd is, waar op een aantal punten verduidelijkingen zijn, niet heeft geholpen om de impasse te doorbreken. En dat je op tal van plekken gewoon ziet dat het proces eerder vast is gelopen dan dat het vooruit is geholpen. En dat is dus niet een conclusie die dan pas volgt, want we hadden daarvoor al inzet geleverd. Dat heb ik zelf ook gedaan. En ik snap het retorische trucje van de heer Azarkan. Ik vind ook dat hij het wel bespraakt, maar het is niet zo dat het besef pas toen gekomen is. Maar de noodzaak om de impasse te doorbreken en daar dan dus ook een duidelijk signaal voor te geven. Ik sta ervoor dat dat een noodzakelijk signaal is en dat het ook gaat helpen om het proces verder te brengen. En ik heb ook aangegeven dat mijn fractie van dat pad niet meer af te brengen is. De heer Azarkan. En voorzitter, en dan het belangrijkste onderdeel is dat als je dat constateert in een samenwerkingsverband van een kabinet, dan begrijp ik nog steeds niet waarom die noodzakelijkheid erin zit om dat dan solistisch te doen, je collega-ministers niet te informeren, ze te schofferen door te zeggen, leest u het maar in de krant. Ministers die met emotie hebben aangegeven, mevrouw Van der Wal, dus ik heb bedreigingen gehad, ik hou mijn rug recht en nou zie ik dat een collega, met emotie zei ze dat, met bijna tranen in de ogen, nou zie ik dat een collega afwijkt. Dat had zij ook kunnen doen. Maar ze heeft de rug recht gehouden. Dus ik begrijp niet waarom de heer Heerma zichzelf een compliment geeft en ook de heer Hoekstra, die geeft een compliment met je moet soms vooruitlopen. U laat de anderen in de steek. De heer Hoekstra heeft de anderen een mes in de rug gestoken. Mevrouw Kaag is het vertrouwen kwijt. Hoe reageert de heer Heerma op de ontstane situatie in het kabinet? De heer Heerma. De heer Azarkan doet allerlei suggesties over dingen die gezegd zijn, ook op vrijdag in de ministerraad op basis van krantenartikelen. De kern is dat wij ook in de politiek zitten om aan te geven wat we vinden en waar we naartoe willen en wat onze mening over het onderwerp is. En daar heeft Wopke Hoekstra als CDA-partijleider aan het einde van dit reces constaterende een situatie in het land die volgens mij alle CDA'ers de afgelopen zomer gezien hebben. Ik kan niet anders dan inschatten dat de heer Azarkan, als hij het land in is gegaan, dat hij hetzelfde heeft gezien. Dat het nodig is om daar een doorbraak in te krijgen, dat de impasse doorbroken moet worden. En dat is de aanleiding voor het interview en dat is een diepe overtuiging dat het op een andere manier moet. En die deel ik als CDA-fractie volledig. Laatste vraag, de heer Azarkan. Ja, voorzitter, het gaat er niet om. Iedereen ziet in dit land dat er heel veel problemen zijn en dat niet geaccepteerd wordt wat het kabinet de boeren wil opleggen. Dat ziet iedereen in dit land. Waar het om gaat is dat de heer Heerma verantwoording neemt voor zijn eigen handelen en dat van zijn politiek leider. Daar gaat het om. En daar moet hij niet wegblijven. Hij moet niet elke keer zeggen het doel moet gehaald worden en we moeten dit. Waar het om gaat is dat er een solistische manier van handelen is, waardoor er, nou ja, en ik heb zelden, nou ja, als ik kijk naar de spanning, ik voel hem gewoon. Ik zie een minister-president die niet blij is, een enorme afstand. Dat is nog nooit zo geweest.
Dus ik wil ook aan de heer Heerma vragen, is die nou blij en tevreden met het resultaat van dat krantenartikel? En ja, ik baseer me op krantenartikelen, want dat is wat ik lees. De heer Hoekstra belt mij ook niet. De heer Heerma. Nou, dat laat ik sowieso tussen de heer Azarkan en de heer Hoekstra. Als je ziet wat de stand van het land is op dit moment, als je ziet hoe Den Haag de samenleving aan het verliezen is op tal van dossiers, dan is het van groot belang dat ook juist vanuit het politieke midden wordt gezegd, dit zien wij als een oplossing om dat vertrouwen tussen samenleving en politiek te herstellen. Dat is wat mijn partijleider in dat interview gedaan heeft. En ja, hij heeft ook zelf aangegeven, ik snap dat dat tot opgetrokken wenkbrauwen leidt en dat het schuurt met het coalitieakkoord. Maar uiteindelijk, of het doel dient, wat ik zeg dat het gaat doen, of dat het gaat leiden tot wat die Azarkan zegt, dat moet de tijd leren. Maar ik ben ervan overtuigd dat het een onderdeel is van een weg omhoog. Dank u wel. Eerst de heer Van der Staaij van de SGP en dan mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Volgens mij zag ik mevrouw Marijnissen en dan de heer Dassen. Ja, de heer Van der Staaij. Ja, voorzitter, als de heer Heerma zegt 2030 moet niet heilig zijn, biedt nou ruimte voor maatwerk, dan zeg ik helemaal mee eens. En verklaar dat dan ook niet heilig, helemaal mee eens. Maar mijn vraag is, zien we dan hier niet een politieke bekering van het CDA? Want het CDA heeft toch eerder wel gezegd, er is hier in Den Haag weinig heilig, maar vaak wel moeizaam bevochten teksten in een regeerakkoord, die juist op dit punt een grote mate van gedetailleerdheid hadden. Dus we hadden als SGP toen al het gevoel van, wat doe je nu? Is dat wel verstandig? Maar waarom dan nu pas dit punt gemaakt en waarom al niet tijdens het regeerakkoord hier een punt van gemaakt om meer die ruimte en die flexibiliteit daarin te houden? De heer Heerma. Ja, de heer Van der Staaij heeft aangegeven dat hij doorgaans oppositionele relatietherapie niet heilzaam vindt. Maar ik zal zijn vraag ook niet interpreteren als dat dit een poging daartoe is. Dit is een vraag aan waarom heeft het CDA dan eerder, en we hebben dat ook in eigen rapport opgeschreven, het doel is juist om 50% reductie in 2030 te halen. Dat is omdat we ervan overtuigd zijn dat het natuurherstel en de staat van natuur daadwerkelijk een probleem is. En dat stikstofreductie, een serieuze stikstofreductie, daar ook de weg voor is. Alleen wat we ook constateren, en daarom gaf ik net al 2 keer aan dat je niet kunt besturen met je vingers in je oren, dat mede door het pad wat ingeslagen is, mede door de stikstofkaart, provinciaal bestuurders aangeven, we waren al een heel eind op weg, maar zoals het nu gaat, lopen we helemaal vast en behalen we die doelen juist niet. Dan moet je als bestuurder niet alleen voor de troepen uit durven lopen, maar ook achterom kijken en denken, hey, gaat het nog zoals we bedacht hadden? Of moeten we bereid zijn om ook zonder taboes te kijken, hoe krijgen we dit weer vlot? En overigens, als we kijken naar het coalitieakkoord, met de oorlog die uitgebroken is, met de enorme inflatie, we hebben op verschillende punten, en één daarvan denk ik dat de heer Van der Staaij zeer content mee was, als het bijvoorbeeld uitgaven van Defensie gaat, maar ook als we kijken bijvoorbeeld over de koppeling AOW, zijn er ook al aanpassingen geweest. Dus in die zin is besturen ook blijven kijken, blijven nadenken hoe je die doelen uiteindelijk daadwerkelijk gaat behalen. Heer Van der Staaij. Zeker, maar mijn verbazing blijft, ik weet niet hoe dan zo'n proces gaat bij het CDA, als je je akkoord geeft aan zo'n tekst in een regeerakkoord, zou dat niet ook een moment zijn om te bellen met Johannes de Bat in Zeeland? Hoe pakt dat bij jullie uit? En met Eddy van Heijem in Overijssel. Er spelen toch allerlei processen. Dit is toch niet een nieuwe, onbekende wereld? We hadden al voor die tijd grote debatten gevoerd over stikstof. En hier zat toch juist de pijn en de politieke discussie. Ga je nu keihard vastleggen op een doel? Of wil je wat wij ook altijd bepleit hebben, juist wat meer ruimte erin houden? De heer Heerma. Zoals ik zeg, ik loop niet weg voor het feit dat wij als CDA ook in onze eigen visie hadden gezegd, die 2030, daar moet je die 50% reductie zien te halen. Dat is terechtgekomen in het coalitieakkoord, maar er is in de tussentijd nogal veel gebeurd en veranderd, waardoor je moet bewust zijn, maar ook bereid zijn om te zeggen, we doen niet de vingers in de oren en we gaan nog een keer uitleggen dat het zo moet en op geen enkele andere manier, maar dan ook kijken hoe gaan we ervoor zorgen dat daadwerkelijk die impasse doorbroken wordt. En daarbij geldt dat het herstellen van de natuur, dat is het doel, dat moet bereikt worden. En als je dan op sommige gebieden iets meer tijd nodig hebt, dan kan dat geen taboe zijn, want dat kan een staande weg zijn om de impasse te doorbreken. Heer Van der Staaij.
besturen met vingers in de oren. Maar zou je de vingers dan ook niet uit de oren moeten halen tijdens het vormen en het maken van het regeerakkoord? Als dat al zo duidelijk, zo luid in het hele land weer klonk. Dat blijft mijn vraag en een beetje de verbazing van waarom eerst akkoord gaan met een tekst, terwijl je eigenlijk op je klompen kan aanvoelen, om maar een passend beeld te gebruiken, dat dit eigenlijk spaak zou lopen. De heer Heerma. Ik snap heel goed de vraag van de heer Van der Staaij. Maar ik heb ook proberen te schetsen dat de tijd niet stilgestaan heeft en de wereld ook niet stilgestaan. En het is niet zo dat na het sluiten van het coalitieakkoord op dat moment er een totale impasse kwam. Dat kwam na omkomst van de brieven van het kabinet, waarbij er een brede boosheid was dat er geen perspectief werd geboden, maar ook een boosheid over het kaartje, over de effecten daarvan. En juist provinciaal bestuurders zeiden met hoe we er nu staan, met hoe nu de hakken in het zand gaan, met nu feitelijk boeren die afhaken in processen die soms al jaren bezig waren, gaan we het niet redden. En is breed ook van de provinciaal bestuurders de roep, we moeten dit doorbreken juist om resultaten te krijgen. Dat is gebeurd niet bij het sluiten van het coalitieakkoord, dat gebeurde later pas. De heer Van der Staaij. Ja, voorzitter, afsluitend, ik wil graag met een compliment eindigen. Dus ik zou zeggen, beter ten halve gekeerd dan ten hele gedwaald. Maar sterkt om ook de politieke companen hierin mee te krijgen. Dank, de heer Van der Staaij. En ik besef me ook ten volle, hier al enige jaren rondlopen, dat dit niet de eerste keer is dat de heer Van der Staaij een dergelijke constatering doet. Want rondom defensieuitgaven heeft hij met een voorganger van mij een dergelijk debat ook gevoerd, waar de SGP al jaren zei, we bezuinigen te veel op defensie. Maar dit is toch, naar mijn mening, wel een andere kwestie. Het loopt vast, niet naar aanleiding van het regeerakkoord, maar wat er de afgelopen maanden gedaan is. En als je dan hier buiten kijkt, je ziet wat er nu gebeurt in de samenleving. Die provinciaal bestuurders die aan de bel trekken. Die boeren zeggen, wij willen wel, maar maak het dan ook mogelijk voor ons. Dan moet je bereid zijn om ook zonder taboes te kijken hoe je dat proces weer van start krijgt. Juist omdat dat de enige manier is waar de natuur mee gediend is. Dank u wel. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. We hebben overigens geen coronaregime meer, dus u kunt gewoon naar de microfoon toelopen. Dus we hebben daarna nog mevrouw Marijns, de heer Omtzigt, de heer Van Haga, mevrouw Van der Plas. Maar daarna mag iedereen gewoon naar de microfoon toelopen. Ja, voorzitter, dank u wel. U zag mij staan, maar ik bewaar mijn kostbare interrupties voor de andere partij. Want ik wil wel weten wat zij vinden van deze politieke vuiligheid. Nou. De heer Dassen. Oh nee, sorry, mevrouw Marijnissen. Die was eerder. En dan de heer Dassen. Dank u wel, voorzitter. Het is veel gegaan over stikstof en 2030. Maar er stond nog iets anders interessants in het veelbesproken inmiddels interview van de heer Hoekstra. En dat ging over de 10 miljard die er beschikbaar zou moeten komen voor koopkracht. Kan de heer Heerma met de Kamer misschien de plannen delen die daarvoor bestaan bij het CDA over die 10 miljard? De heer Heerma. Mevrouw Marijns biedt mij de kans om, en toen ik haar naar voren gelopen verwachtte ik dit al, want dat is een consequent onderwerp van de SP, om naar het laatste deel van mijn inbreng toe te gaan, want die gaat hierover. Is het goed als de heer Heerma zijn betoog afmaakt en dan... Laten we dat zo afspreken. Dat was wel wat ik... U had nog een vraag over het eerste gedeelte. Geef ik eerst het woord aan de heer Dassen. Ja, dank voorzitter. Want ik heb de heer Heerma een paar keer horen zeggen, het is niet verstandig om te besturen met vingers in de oren. Maar dat is volgens mij wel iets wat de afgelopen 40 jaar is gedaan als je kijkt naar natuurherstel. En op het moment dat er dan eindelijk een regering is die de moed heeft en die met elkaar besluit, we hebben te lang uitgesteld. Te lang hebben we niks gedaan. En de consequenties daarvoor worden steeds groter voor de mensen die de transitie mede moeten maken. En we gaan het nu doen. En dan na de zomer, onder grote druk, komt toch weer het klassieke gedraai. Wat we in de jaren 80, in de jaren 90, in 2000 hebben gezien. En ik vraag me dan af, waarom heeft het CDA daarin dan ook niet gewacht op de uitkomsten van Remkes? De heer Heerma. Ik denk dat de heer Dassen wel een oneerlijke weergave van de afgelopen 40 jaar geeft. Want er is juist in de agrarische sector, is er jarenlang een enorme reductie van stikstof heeft plaatsgevonden. Dat liep ver voor op andere stikstofreductie in andere sectoren. Het is wel zo dat, pak een beetje 10 jaar geleden, met het vervallen van de melkquota, die afname van zo'n 60% gestagneerd is. Maar het is niet zo dat er 40 jaar niks gedaan is en dat
boeren altijd die stikstofreductie voor zich uit hebben kunnen schuiven. Er is enorm stikstof gereduceerd. Alleen dat is de afgelopen 10 jaar in de agrarische sector is dat gestagneerd. Terwijl je op andere sectoren toen, die daarvoor weinig stikstofreductie aan hebben, juist een inhaalslag is plaatsgevonden. Dat over de 40 jaar. Er is een noodzaak, ondanks dat in het verleden er veel gereduceerd is, om verder te reduceren. Het is nodig voor natuurherstel dat er stikstof gereduceerd gaat worden. Daar lopen wij niet voor weg. Dat heb ik ook heel duidelijk aangegeven. Maar daarbij zul je je rekenschap moeten geven dat met de hakken in de samenleving in het zand, bij provinciaal bestuurders, bij de welwillende boerenorganisaties die walgen van de hooibalen die brandend in de weg staan, dat je niet verder komt. En daar zit het pleidooi. En niet omdat we de valse weergave van de heer Dassen over wat de afgelopen 40 jaar, dat er niks zou moeten gebeuren. Er moet wel degelijk iets gebeuren, maar dat bereik je met de samenleving. De heer Dassen. Ja, voorzitter, het is inderdaad zo dat de boeren veel hebben gedaan de afgelopen jaren. Het is juist de politiek die het nagelaten heeft en die ervoor heeft gezorgd dat die boeren alleen maar groter moesten, efficiënter moesten. Dat de doelen steeds naar voren werden geschoven, waardoor er uiteindelijk steeds minder boeren mee konden. En dat heel veel boeren hun boerenbedrijf hebben moeten opzeggen. Maar wat ik zei is dat er daarin te weinig oog, en in uw woorden oren, voor de natuur is geweest. En dat dat nu weer dreigt te gebeuren. En de vraag die ik daar eigenlijk aan koppelde was een hele andere, en daar heb ik geen antwoord op gehad, was waarom heeft er niet gewacht op de heer Remkes? Want als de hele tijd wordt gesproken over impasse, dan hadden we toch bij het vorige debat juist gesproken dat Remkes in gesprek zou gaan met zoveel mogelijk partijen, om te zorgen dat iedereen weer aan tafel komt. Hoe draagt dan de uitspraak van de heer Hoekstra bij aan dat proces? Ik ben ervan overtuigd dat die uitspraken bijdragen aan dat proces. Omdat, door duidelijk te stellen dat er geen taboes zijn, bijvoorbeeld als het gaat om op specifieke gebieden te zeggen 2030 is in dit gebied niet haalbaar. Mijn indruk is dat allerlei welwillende boerenorganisaties, polderorganisaties die verantwoordelijkheid willen nemen, meer bereid zijn om afspraken te maken. Dat provinciaal bestuurders, die geven hetzelfde signaal af. En daarmee moet je als politieke partij soms ook zeggen waar het staat, ook als het tot gefronste wenkbrauwen leidt, omdat het proces verder kan helpen. En daar ben ik nog steeds van overtuigd. Ja, Dassen. Ja, voorzitter, dan heeft de heer Herema het ook de hele tijd over de impasse. Sorry, dat is niet mijn excuus, niet mijn bedoeling. Ik zal het duidelijk de heer Dassen zeggen. Ik bedoel te zeggen dat u de hele tijd heeft over een impasse. Oh, sorry, ik stond de heer... Volgens mij gaat het daar de hele tijd over. Ja, als u het over mij heeft, dan wordt het een heel ander verhaal. Maar het is wel onduidelijk waar nou die impasse precies zit. En de heer Klaver die ging daar net al even op in. U heeft, of de heer Herema heeft namens het CDA onder het coalitieakkoord zijn handtekening gezet. En daarin is heel duidelijk van wat de doelen zijn. Dus op dat moment is er volgens mij geen impasse. Die impasse wordt nu zelf gecreëerd door de uitspraken van de heer Hoekstra. Of is er volgens de heer Herema ergens anders een impasse ontstaan? De heer Herema. Kijk, ik weet niet of de heer Dassen, niet de heer Impasse, of die de afgelopen maanden rond heeft gereden in Nederland. Het is toch zichtbaar in de samenleving hoe het vast is gelopen. Hoe hele dorpen het gevoel hebben dat hun toekomst ontnomen is. En dat is toch niet anders dan een impasse te zien, niet anders dan een kloof tussen wat wij hier in Den Haag op papier bedenken en wat er in de praktijk te realiseren is. Dat kan de heer Dassen toch niet ontkennen, dat ziet hij toch ook. Hij ziet toch ook de verhalen van boeren die van banken geen lening meer krijgen om juist te verduurzamen, omdat ze in een gebied zitten waar een bepaald percentage aan hangt. Hij ziet toch ook de verhalen van de boeren die zelf natuur hebben aangelegd, op hun eigen grond, met hun eigen geld, die vervolgens op basis van zo'n kaartje krijgen, ja sorry, maar dit NNN-gebied wat u zelf heeft aangelegd, is nu een reden waarom uw bedrijf niet door kan, want het is een bedreiging voor uw eigen natuur. Dat is toch een impasse, dat moeten we toch doorbreken. En ik zou bijna zeggen, open dan de ogen in plaats van de oren hoe groot het probleem is. En daarvoor geldt dat juist door het signaal te geven, het gaat om het einddoel van die natuurherstel, het gaat om het einddoel van een vitaal en leefbaar platteland. En daarbij is 2030 niet heilig, want op sommige gebieden zul je wat meer tijd nodig hebben. Geen afstel,
Maar gericht kijken waar je het niet kan redden, is toch een opening om met elkaar van onderop weer voortgang te krijgen in een proces wat anders gaat eindigen, juist in jarenlange juridische procedures. De heer Dassen. Ja, voorzitter, de frustratie zit in mijn optiek veel meer ook bij het feit dat er steeds maar uitstelgedrag is vertoond, dat het steeds anders moest, dat er nu weer doelen gehaald moeten worden. En het gevaar zit erin, en dat is waar het CDA op dit moment mee speelt, is dat er een kabinetscrisis ontstaat, dat het kabinet dadelijk valt, dat het weer langer gaat duren voordat er doelen bepaald gaan worden, dat er nog meer onduidelijkheid is, dat die doelen steeds verder naar achter komen, dat het steeds moeilijker wordt voor jonge boeren om dadelijk het bedrijf over te nemen, omdat er ook in deze dan weer uitstel is. En het bijkomende probleem, en dat is natuurlijk waar we het daar ook nog over gaan hebben, is over die koopkracht, is dat er op dit moment bij heel veel mensen de vraag in de samenleving is, kijk ik naar een bestuur van mijn land dat in staat is om te zorgen dat de kille winter, waar we met z'n allen voor staan, of zij in staat zijn ons daar nog wel doorheen te loodsen. Heer Heerma. Die laatste opmerking is zeer terecht. Dat is de opdracht die we hier met elkaar hebben. Die heeft een kabinet, die heeft een coalitie, die hebben wij als Kamer ook. Daar kom ik zo op terug. Maar ik vind wel dat de heer Dassen oorzaak en gevolg met elkaar verwart. Het is echt niet zo dat de impasse die er nu is, het feit dat het vastloopt, komt omdat boeren en provincies vinden dat er niet genoeg duidelijkheid is. Dat is volgens mij geen correcte weergave van de situatie die er is. Want nogmaals, Rijn heel Nederland door. Het gaat veel verder dan een paar boeren. Dit raakt een heel groot deel van de samenleving die zegt, dit gaat zo niet.
Het aantal uitkopingen in Vlaanderen is 42. Dat is het getal wat de Vlaamse regering naar voren heeft geschoven. In Nederland is dat vele malen hoger. Vlaanderen kent ook een grote landbouwareaal en sector. En dan vraag ik wel, hoe kan dat verschil dan zo groot zijn? Dat wij zo'n groot getal hebben waar men van plan is boerderijen te gaan uitkopen, terwijl dat in Vlaanderen, wat u dan vergelijkbaar ziet, zo laag is. Irma. Nou, ik gaf net al aan dat de discussie die wij in Nederland al jarenlang hebben, ook wij al jarenlang hebben, omdat wij de grootste uitstoot hebben, maar ook het drukste land hebben op een heel klein gebied. Dus de noodzaak in Nederland om te kijken, kunnen we alles nog met elkaar bolwerken, ook met de gevolgen die dat voor de natuur heeft,